In Hartman, bravo! Goedenavond, dames en heren. Vanavond in onze filmrubriek Simonscoop graag uw aandacht voor de film Spetters, waarin jonge mensen en motoren, u heeft het daarnet gezien, een grote rol spelen. Spetters is gebaseerd op een origineel scenario van Gerard Soeteman. De regie voert Paul Verhoeven en de hoofdrollen worden gespeeld door René Zoutendijk, Marianne Boyer, Hans van Tongeren, Maarten Spaander en Rien Achterberg. Spetters is de vijfde speelfilm van regisseur Paul Verhoeven, gebaseerd op een origineel verhaal van Gerard Soeteman. Spetters gaat over jonge mensen met hun problemen, met hun pleziertjes en hun illusies over de toekomst. De hoofdrollen worden dit keer niet vertolkt door de bekende coryfeeën die meestal in Nederlandse films optreden. In Spetters spelen de hoofdrollen Maarten Spanjer, Toon Achterberg en niet Rien Achterberg zoals ik net abusievelijk zei, en verder nog Hans van Tongeren. Een vraag aan Paul Verhoeven waarom de motorsport een belangrijke plaats in zijn film heeft gekregen. En wij vonden dus deze ontzettend fascinerende sport, deze motocross, die heel dicht bij de jonge mensen staat, die hun handen gebruiken, hun voeten, hun lichaam. En daarom hebben we die motorsport gekozen, omdat we daarin willen uitdrukken dat die jonge mensen iets willen bereiken. Want in het gewone leven lukt het niet echt. Ik bedoel, als ze timmerman zijn, dan blijven ze timmerman, dan komen ook geen stap verder. En de enige escape die ze hebben is dus, althans schijnbare escape, want er zijn natuurlijk een heleboel andere, maar voor dit soort mensen, schijnbare escape die ze hebben, is naar ergens iets bereiken in een topsport. Paul Verhoeven liep al 4 jaar lang rond met het idee om een speelfilm te maken over eigentijdse jonge mensen. Hij wilde dat plan realiseren op basis van een origineel filmverhaal. Maar producent Rob Houwer, met wie hij voordien werkte, gaf tot dusver de voorkeur aan het voor de film bewerken van boeken van populaire Nederlandse schrijvers. Uiteindelijk slaagde Paul Verhoeven erin de bekende Nederlandse producent Joop van den Ende voor zijn plan te winnen. Dat resulteert nu in de film Spetters, waarin ook de emoties van jonge mensen een belangrijke rol spelen. Daartoe behoort ook de agressie die hier getoond wordt in een fragment, voorafgegaan door de repetitie van diezelfde scène. Een beetje rustig of pijn. Zaak verbouwen. Nee, is ingewikkeld hè. Pas op, een beetje rustig jij of hap hè. En dan gooit die dingen en dan begint die vreselijk geest van zichzelf hè. Dus hij roept woep en dan roept hij dus kukeleku hè. Dus, en dan draait ze naar zijn vriendje ook. Ja, daar. Mooi stuk. Let nummer 8, Rien Hartman. Hij wil nu de 500 cc's voor klaarmaken. De 500 cc nu naar de je kroket, warm. Oh, mooie krant zeg. Wie jij dat die gewonnen heeft? Nee, ben je gek joh. Die heb ik hier in de sloot gevonden. Nou, kampioen mag uitkiezen, gratis voor niks. Niks gratis, dan word je betaald. Bemoei je met je eigen zaken, ja? Het zijn toevallig mijn eigen zaken. Met dat en een slaatje. Geef mij maar een kroketje. Slaatje. En jullie? 1 patat. Hé, betalen! Een hele goeie. Wat betalen? We hebben toch helemaal niks gehad? Die rotzooi vreemd u niet. Tot ziens. Hé jongens, niet lullig doen. Gewoon dokken, hè? Alle klerenlijers, kom op met die poen. Beetje rustig jij, hè? Anders doen we het anders. Doen we het Grijp hem, grijp hem. Stand eens, zo doe je het zo voor mee. Nee, niet doen. En nou betalen, godverdomme. Betalen, ik laat een kleine pest beetje dat ik heb niet dat jullie verzieken. Kom op. Kom op. Vooruit, betalen, klootzak. Nee ook, betalen. Alsjeblieft. En nu, Bedankt. dames en heren, waarvoor we hier in Hoofddorp allemaal gekomen zijn, Gerrit Witkamp. Ja, oké. Gerrit Witkamp, onze nationale voorzitter. Hey, Witkamp-rij! Kom op naar de start, jongens! Die meidenvlef zeg. Ging toch maar mooi de poen halen, En hè? het tel, die deugt net zo min als een patat. En dit is een film die ontzettend toegespitst is natuurlijk op jonge mensen tussen de 20, zeg maar omstreeks de 20. En dat zijn natuurlijk niet, het zijn werkende mensen eigenlijk, dus het zijn niet mensen die met hun hoofd werken, maar met hun handen.
En die zich ook uiten, lichamelijk veel sneller uiten dan laten we zeggen, intellectuelen die meer met hun hoofd en met taal met taal eigenlijk werken. Deze mensen werken met hun handen en desnoods met hun vuisten. En al het lichamelijk staat hun veel nader dan intellectuelen. Het is een anti-soldaat van Oranje eigenlijk. Daar zijn het dus de intellectuele studenten en hier zijn het de gewone jongens eigenlijk. Het is een beetje een tegenstelling. En het is natuurlijk, omdat die gewone mensen zich zo uiten, is die film ook wat aan de harde kant. Opgelet. Klaar, band. Synchroniseer maar. Ja. Oké, op positie staan. En actie! Ja. Stop. Hoe is het voor jullie om voor het eerst in een dergelijk soort film te zitten? Geef je iets van jezelf weg? Het grote verschil, ja, ik ken alleen van theatervoorstellingen maken en zelf producties maken. Een film is een veel groter bedrijf eigenlijk, waar je in staat. Dus je bent nauwelijks het is een kleiner onderdeel wat je hebt met het uiteindelijke product. Ik bedoel, er is zo'n enorme machine om je heen die aan de gang is. En dat is zo'n verschil met theater. En voor jou dan? Ja, je bent op een totaal andere manier met je rol bezig dan bij het theater. Je bouwt het hier echt heel fragmentarisch op. Kleine stukjes bij beetjes bouwt op, alles door elkaar heen. Dat is wel een rare ervaring. Nou, ik probeer het toch steeds hetzelfde te doen en steeds diezelfde emotie erin te leggen. En omdat het juist korte dingen worden opgenomen, korte takes, lukt het me dat wel. En wat er ook gebeurt, speel in ieder geval door, ja? Dus begin niet ineens te lachen of te doen of raar te doen. Het blijft een vreselijke vechtpartij. Dus je moet gewoon doorgaan met de actie die jullie hadden. En in ieder geval zo dat ik zou proberen dat iedereen die eventueel met elkaar kan vechten, laat die maar gewoon met elkaar in de clinch gaan, ja? Oké, opgelet. Camera loopt. Actie daarboven. Nog niet. Mijn mensbeeld is in ieder geval zo dat ik vind dat er in de mens een behoorlijk agressieve aap zit. En als hij een hele tijd geslagen heeft, is hij een tijdje rustig. En als hij een hele tijd rustig is, gaat hij weer slaan. En dat is wat je een beetje om je heen ziet, vind ik. En ik vind, deze film is eigenlijk een soort, ik vind de film een weerspiegeling van, niet zozeer alleen van Nederland 1980, maar van heel Europa, Amerika 1980. Het is bijna een soort, ik denk het is een beetje een Dolce Vita van de jaren 80 eigenlijk, maar met jonge mensen. Attentie jongens. Oké, opgelet. Attentie. Flink doorvechten. Camera's klaar. Camera's Video. erop. En actie. Video. Ja, grijp je nul en sla met elkaar. En ik heb het gevoel als aan het eind van de film, als je het leven van die 5, het gaat over 5 mensen eigenlijk, hè? Als je het leven van die 5 mensen door die film hebt zien cirkelen en je hebt meegemaakt je hebt gezien wat ze hebben meegemaakt in het stadje Maassluis waar ze dan wonen, vlakbij Rotterdam, dat je dan aan het eind, als je uit die bioscoop komt, eigenlijk het idee hebt, god, nou kan ik naar Maassluis toe gaan en dan zie ik ze daar staan en daar wonen ze en daar leven ze. Dus het gaat echt om echte mensen en het is niks verzonnens bij, het is op de realiteit gebaseerd. En dat vind ik het grote verschil. Het zijn ook niet mensen die voortdurend met knuppels rondlopen of met fietsketting of zo, helemaal niet. Het zijn mensen die echt serieus bezig zijn met het leven, met hun werk en met hun idealen. En als het nodig is, slaan ze er wel op. Maar niet omdat ze nadrukkelijk nu alleen maar willen slaan of zo. Absoluut niet. Zit er ook warmte in? Ik vind het een hele mooie film, ja. Ik denk dat het best traantjes in de ogen brengt, ja. Met zo'n fabriek achter je kun je de hele wereld over. Mag ik dan mee? Mhm. Naar Japan? Mhm.